naar lotnummer 1353. Dat is 1353. Ik herhaal, een Flora giftcard van 100 gulden is voor lotnummer 1353. Op prijs nummer 7 van Palm Tours, een Natural Pool Jeep Tour, is de winnaar met lotnummer, we houden het spannend, 1241. 1241. Ik herhaal, een Palm Tours Natural Pool Jeep Tour, 1241. Op prijs nummer 8, een Tribike giftcard van 50 gulden, is de winnaar met lotnummer 849. 849. Ik herhaal, de Tribike giftcard is voor lotnummer 849. Voor een diner for two at Rinas del Mar, gegeven door het Hyatt Regency, is de winnaar met lotnummer 899. 899. Ik herhaal, een Hyatt Regency dinner for two at Rinas del Mar, 899. Adjudant gaat nog een keer de pot husselen met alle loten, zodat het echt eerlijk verloopt. En dan wij gaan weer verder. Voor een giftcard, voor een diner voor 2, het Red Parrot van Tamarijn Aruba Beach Resort, is de winnaar met lotnummer 136. Ik herhaal, een diner voor 2, het The Red Parrot 136. Nummer 11, Amito Aruba giftcard, 100 gulden, is de winnaar met lotnummer, ja, 1294. 1294 heeft een Amito Aruba giftcard van 100 gulden gewonnen. Prijs nummer 12 van het Barcelo, een Day-Pass for two. En wie wil dat nou niet? Lekker all-inclusive, all you can eat naar de Barcelo. De winnaar met lotnummer 606. 606 heeft een Barcelo Day-Pass for two gewonnen. Prijs nummer 13 van Tierra del Sol. Een giftcard van 100 gulden voor het in het restaurant. Winnaar is 1818. 1818 heeft een Tierra del Sol giftcard van 100 gulden in het restaurant gewonnen. En nu, voor een weekend stay for two at de Amsterdam Manor. Wie wil dat nou niet? De winnaar met lotnummer 2088. 2088 heeft een Amsterdam Manor Weekend Stay for two gewonnen. En de laatste prijs die wij deze trekking gaan verloten, prijs nummer 15 van Amigo Car Rental, 1 dag rental 4x4 pick-up truck, is de winnaar geworden met lotnummer 1254. Ik herhaal 1254. Dat was de eerste trekking van de superlotterie van de open dag Magnifica de Savaneta. Ik wil jullie allemaal vragen om zoveel mogelijk loten te kopen, want de opbrengst van de lotenverkoop zullen wij schenken aan 2 goede doelen hier op het eiland. Trampoline, Patrabouw en Mochila Creativo. Dus zorg ervoor dat jullie zoveel mogelijk loten kopen, zodat we deze goede doelen kunnen ondersteunen. De loodjes kunnen worden gekocht op het marktje. En de winnaars kunnen hun prijzen ophalen bij Fresh en Cool FM. De prijzen zijn ook terug degenen die gewonnen hebben, die kunnen dat ook terugzien op de Facebook-site van Fresh. En op het grote scherm bij de foodcourt. Dat was hem.